Dan lijkt het wel mooi waar, maar... We hebben prachtig waar. Het is krijgen zo waar. Ik denk dat het binnen kouder is. Ja, Nou ja, dat is zo. Dat nemen we erop daar. Ja. Zal even. Ja? Ja. De kinderval. Is het een beetje spannend voor jou of meer voor het hinder? Ja. Nou, voor beide wel, hè. Ja? Ja. Dat is altijd maar vooral bij levende beesten, hè. Ja, Piet Paulus, maar hier begin februari was het niet en winter en ik beslaan ze zelf, dus ik kan hem al op scherp zetten. En dan is het gewoon, van de dressuur zit er 2 stiften per hoe en over jou. Dat is het verschil. Maar we hebben juist even van de karrehand met de bijlen erop en ik vond het prachtig. En als het nog uitgiet of als het net uitgiet, maakt het mij net vol uit. Ik doe mooi en dat vind ik mooi. Eigenlijk alleen nog maar heel mooi en ik maak mijn Jaap mooi op slieden en naar het publiek buigen. Jaap is die? Jaap is mijn huid. Je probeert is om het zo gelijk mogelijk voor te krijgen. Maar ja, die ene hinder. En ja, ik had zelf weer jaren dingen, dat belsliedje, maar je wil net graag lezen bij de startpoort wezen. Maar dat kan krijgt dat meter kapitein, kan je pakken. Maar ja, je kan hem een hele meter net uitvlagen, maar dan kom je er nooit doorheen. Ja, boeten dat is het mooiste verzeild, maar ja, je dat kent haast nooit meer. Dus nu kunnen we dan nog eens een keer even zien hoe we ervoor staan. Dus dit dat had ik wat. En boven dat, het is langs je kaart met het boeten, want dan is het een verrekkerij. Ja, doet het heel goed. Hij krijgt het er weer woon. En nou ja, we gaan natuurlijk voor de winst. Ik ben een van de weinigen die regelmatig traint, ik is rustig zeggen, een paar keer in de week. En ja, de hele winter eigenlijk weggetrokken, dan kan ze allemaal op sneeuw komen, dan kan ze allemaal beginnen te vieren. Ja, op zijn spul staat kleer, de tuig wordt poetst, de slieden staat oppoetskleer en dan maakt het heven. Dan slipt er net, dan eet er net en dan, nou ja, dan leeft hij. Dit is zijn passie, hier doet er het voor. Dan leeft hij helemaal naar Tano. En dan komen we weer 3 hier op wachten, maar dat we even op het ijs staan. Dat wordt gewoon wat vaker. Ja, nou, en gaat dat nooit lekker uit. Maar ja, de aandraverij komt man, dan wordt het veller, hè? Dan wordt het veller, ja. En jou ik? Ik geef hem 400, hè, de eerste prijs. Ja, Maar wil jou ik vellen dan? Nou, ik kan best wel dan een beetje concreter naar wordt. Ze moeten net het gevoel hebben, nou, ik heb een boom, die laat mij wel gaan, maar zo werkt het niet. Nederlands kampioen. Ja, En Friesland in de groep. dat is mogelijk, hè? Wat gaat er nou terug, joh? Maar we kunnen het natuurlijk Hij weer mooi hier te gaan. Nou, net zo zuinig, ja. Dit is toch het mooiste wat er is.